Blitzaart in Ljouwert is een wijk met wenningen in het hegere segment. Maar door de recessie worden die duurdere huizen net meer verkocht. Daarom vinden burgemeester en wethouders dat er nou ook plakwezen mat voor orenwenten, als riegjehuizen. BMW vindt dat er wat gebeuren moet, want dat de bouw nou stilhoudt is net goed. Het is wel heel erg als dat gebeurt inderdaad. Want wat je ziet is dat de bewoners die daar nu wonen natuurlijk voor een deel nog te maken hebben met bijvoorbeeld bouwbestrating, met tijdelijke verlichting, met het opschieten, zal ik maar zeggen, van onkruid of niet verkochte kavels. Kortom, de woonomgeving kan van een veel hoger niveau gemaakt worden. En met de ontwikkelingen die we nu willen toestaan, is dat mogelijk. Maar de bewoners vinden de nieuwe plan verschrikkelijk. Ja, wij investeren in een wijk waarom wij ons conformeren onder het beeldkwaliteitsplan. En nu ineens wordt het beeldkwaliteitsplan onpast en wijzigt. Nevens de gemeente is er geen sprake van achteruitgang van de kwaliteit. De kwaliteit in de villa-wijk Blitzaart blijft gewoon gehandhaafd. Maar waar we bijvoorbeeld vroeger uitgingen van auto's die in een half ondergrondse parkeergarage zouden worden geparkeerd, ja, is nu bijvoorbeeld voorgesteld om ook mogelijkheden voor parkeren op terrein mogelijk te maken. Nou, is dat direct een kwaliteitsverlaging? Nou, in onze ogen niet. Maar het maakt wel mogelijk dat een aantal bouwers en ontwikkelaars daar nu serieus aan het werk kan gaan. De Blitzaarders komen nu in actie. Voor eerst hebben wij dus al bezwierd in de beeldkwaliteitsplan. Maar een zienswijze waarvoor wij een stedenbouwkundige ingehuurd hebben. En Mandy is de inspreekjongen. En uiteraard zullen wij daar met een vertegenwoordiging in de dag. Als de gemeente Riemann die dochs instemt met de aanpassings, dan zullen de bewoners verdere stappen ondernemen. Mogelijk stappen ze naar de rechter of bezieken ze planskeer te verheljen.